Kan mensen muziëren? Ik weet het net. Voor mij wel. Kan je muziëren of kan je hem niks zien? Ik ja, die wil heel kom met Albert Heijn. Ja, Albert Heijn zou hier ook deel komen, daar mag ik wel rekening mee horen. Oh ja. Maar die komt dit dan net. Dan kom je nog bij wat ben je aan het doen klikken. Of daar kan ik. Ja, live. Dan, Kant op. nou, dat is serieus, dat ken ik dus, want ik heb het zelf ook al. Hij doet het. Nou, Sjen, hoe weten we nou dat die microfoon... Weten we net, jongen, shutball. Oké, is ik gewoon live aan de Facebook? Ja. Nou, hoe heet het nou? Was dan een ding, jongen? Sneeuwwarden. Sneeuwwaarde? Sneeuwwarden. Ik heb mijn beschrijving voor het sneeuwwaarde. Ja. Dat vind ik wel mooi nu. Ik vind het wel een mooie uitdrukking. Dit. Sneeuwwarden. Vind je het net een mooie uitdrukking? Fantastisch. Dat is toch fantastisch. Sterren ingeschakeld hoor. Dan kun je met z'n sterren sturen. Oh. Nou, die is ik live. Ja. Mooi toch? Ik ben even zin dat ik mijn moffen even pakken, denk ik. Bij die wand, die moffen. Die nieuws. Ja, dat zit nog eventjes... Joost, gaat goed hoor, heer. Succes daar door de sneeuw straks. Het Hakota? Hakota. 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 Het is Hakota. Wie de Hakota. Ik wil even die moffen maken. Oh, helemaal niet. Ja, die is het microfoon goed door. Maar hoe heet dat boot nou? Dat is waar die. Maar als ik maar even zien natuurlijk, dan zie ik natuurlijk maar mijn geweldige moffen. Dan mag alleen maar een soort van... ze kent worden lol. Maar kon ik nooit boeten jou, zet je ook post maar. Ik kon nooit boeten jou, joh. Nee, wat mij ik boeten jou. Voor de wien, jasses. Toch maar liever de 30 graden. Toch maar liever de 30 graden die ik hier down under heb, zei de Kingsland RTV. Morgen. Ben je er klaar voor, Kevin? Oh, je doet het wel, die microfoon. Ja. Je doet het gewoon. Jongen, je doet het, jongen. Alles doet het gewoon. Nou, dan geven we een Ik boete. wil die kaptelefoon via om te zetten. Nou ja, dan was het voor in dat het goed klinkt. Dan heb ik geen storingen krijgen. Dan was ik gewoon goed die green balkjes in de gaten houden. Hallootjes. Morgen, ik zou nog alleen naar dit is alles van YouTube. Is het nog zo dat er op Facebook aan het in gereageerd had? Hallo Facebookers. YouTube, Facebook, ja, het goed is work, zo'n shit. We houden die in de gaten. Houden. Kajouwman zei het morgen, Marcus Eriksen, Hudde Ween, jasses. King Island RTV is Waber Roskam. Oh ja, Waber Roskam, die zit in Down Under, joh. Die zit gewoon lekker in Australië, hier te wijzen. Ik zei, juist een programma in Sydney. Die op zich nog eens keer. Die is een heel mooi merkje in daar. Maar oh ja, een lekkere ding. Qua eten dan. Ja, Facebook kreeg ik binnen. Mooi, zei Dick Poelakker. Nou, ja, jongen, we gaan naar de boeten. Beste meisken. We gaan naar de boeten. We gaan een rondje door de uitmaatje. Dus even even zien wat hoe de omstandigheden die dat heen lezen. Hè? Wist je er ook leven? Was dat een moffen hoe een haar net? Ik moet wel een moffen op. Hast moffen? Denk aan die lange kabel, want doe stroekels eraan doen. Die kabel is ook een beetje in de boezen doen, of weet ik veel wat. Want toen zit er een soort van heel lange kabel. Ja. Dat is een soort van robot, man. High-tech, High-tech. De kerstbomen liggen voor het oprapen. Nou, zij is maar correct, jong. Hey. De Christ is er voorbij. De kerstbomen, hoi. Hallootjes. Hoi Theo. Hoi Tamara. Hoe lang zijn jullie al live, hey? Nou, correct. We zijn correct in 1 minuut live. Valt daar. Ik vond die sniep op wel heel mooi. Dus als die sniep op de schoen boven op het dak of wat ding. Ja, op het balkon. Sniep. Nou,
Doei Niels. Hoi. Nou jongens, hey, wat een prachtig waar net. Het is je wiet, hey. Wat leuk dat je me show naar deze livestream. We gingen gewoon even hier de straat op hier in Ljout. Had een doekje bij die trouwens toevallig? Nee, dat is wel goed. Ja, want anders dan had je aan het, een hele witte lens. Misschien van die pakken? Ja, op zich wel. Ken wel. Ken wel. Nee, dat was niet. Maar ik word dus wel even, ik even mijn instellingen van deze telefoon nog even verhoren. Want ik heb natuurlijk op zwart, domme ding. Ik word even verschillende dingen doen. Ik word even mijn instellingen van deze telefoon. Hoe doe je dat? Scherm? Oh jee, dit is toch echt wel het scherm aanhouden. Nee, dat is dan... Och, dit vind ik zo vervelend, dit. Ik wil het wel in oplossen nou. Ik heb zelf ook een microfoon, maar ik mag mezelf ook zender in? Nee, ja, goed net. Maar ik moet even zien naar de... Het vergrendelscherm zo op hier te denken. Nee, het slapen. Nou, is dit... Hé, jongens. 10 minuten dan eerst maar. Doe was nou een doekje aan. Ja, dat zit nou even krijgen. Een doekje voor die. Ik zie hoe het deel. Ik ben nog verkopen. Ja, dit is gewoon... Ja, deze lensdoekjes zien bij de lenzen. Zou dat ook passen? Dat is wel een hele verkeerde kant van. Hoi. Ja. Dit is mooi. Ja, Joy kan het huis nog eens keer maken, maar ik heb wel voor. Dikke bruine streep aan het op het beeld. Dikke bruine streep, zo. Alsjeblieft. Dan kijk ik nou weer waarom naar het oorenscherm, wat goed is. Ja. Schermbeveiliging. Ja, dankjewel mensen. Ja. Die mensen helpen ook. Oh, ja, mooi dat, hè. Overlevingspakket net vergeten. Gaan jullie live door de stad? Ja, dat klopt. We gaan wel live door de stad. Nou, zien, huppakee. Nou, hè, maar daar gaan we. Joet snij vrijkrijgen van de baas. Hier oors in Almere matten. Jeetje, jongen, die lieken weer dat wat, joh. Meesten, dit is Ljout, live, in de sneeuw. Er is haast net een hasses op het dik, want we hebben zo'n jurk wezen. Op het dik. Omdat het gezellig is misschien. Misschien wel een soort van een kraampje daar zetten met koek en zopen en zo. Dat het klinkt eigenlijk ook gezellig. Een soort après-ski. Waar is de après-ski? Vroeger weer een après-ski uit in Ljout, maar die is ook al lang alweer voorbij. Daar was ik net wezen nou. In Almere net. Nee, inderdaad, Marcus. Binnen die site. Beeld altijd wit is zwart. Hebben we goed genoeg van? Oké, nou, dat snap ik niet helemaal. Zijn oude ouders hier, ze rijden in de hoor steeds, maar je ziet wel de dieken, hey. Ja, die ben, nou ja, net skin. De dieken, jongen, die ben hier extra glad. Shippen waarschijnlijk. Ik zo direct om, dat is net uitgeleest. Ja, dus ik had nog net zijn, hey. Nou, wat zijn dat is hem ook. Oh, je had een tekentje en dan kun je het verdel. Zeg, jongen, die hele dik, jongen, die is helemaal wit. Praten, hè? Als je een reactie hebt, je wil wat weten, maar we hebben eens hinnen, zei ze het even. Misschien kunnen we er hinnen, misschien kunnen we er ongeval dwan om deze verzoeken. Maar het is hier eerst maar even overleven, denk ik. Jeetje, jongen, wat een waar, hè? Allemaal magisch, hé. Wat zei Alessandro Bene? Ik kan nergens komen vanuit Chum. Nee, in Chum, dan zit ik wel ergens in een... ik ken Chum een beetje, dat is een soort van enclave. Als er één keer vast is, dan komt er ook net erbij. Chum. Als ik Chum online dan net, als in Chum zit. Als wel een extra batterij mee, zegt Marcus Eriksen. Als er wel een extra batterij mee? Van het scherm, nee, kut, ik ben echt die held via. Kut, Nou, ik kan even omrennen. sorry. Goed dat Marcus het zei. Ja, shit. Waarom was het een extra... Waarom was die er mij dan? Ja, ik ben vergeten, ik moet echt vet voor even, sorry. Nou, nee, best, maar dan geven we waarom. We zijn ook nog in de buurt, hè. Dan geven we waarom. Sorry iedereen van de stream. Bram die excuseert zichzelf even, hij had de helden vergeten. Want hij moest snel zijn. Nou, dat kan gebeuren. Dit betocht me niet, krijg ik nog maar. Toen moest Nieke weer rap natuurlijk. Maar goed, dan maar even waarom. Dan even een stukje waarom. Ja, we kunnen alleen naar de old. Wat zei je toen? Dan heb ik mijn high-tech apparaat hier door de stad. Ja, er is mijn high-tech apparaat. Ja, dat is echt zo. We hebben hier ja, telefoons erop. Camera's, alles tegelijk. Nou, mooi dit. Ga zo door, zei het Pier. Nou, wie doet het best, hè? Dan hebben we een batterij op, dan kan ik er ook in. Hè? Ja.
Nou, daar rennen we even gauw weer om. Kunnen we een paar batterijen pakken. Dan kunnen we bij de Aldo over dadelijk, zei die in. Dat kan ik mooi weer. Sneeuwkettingen er maar even onder. Cool sneeuws. Nou, ik weet het niet. Het is het lied. Ik moet er maar gaan draaien. Dan shook het beter, denk ik. Zo, ja, sure. Weer terug. Goed voorbereid, zei jongens. Ja, jong. De voorbereiding nu werden ze heel goed. Maar ik heb een voorbereiding, ik heb een nabereiding. Ja. Nou, sneeuwwarden. Vreet ik weer volle sneeuw waarschijnlijk, zei doe maar al. Ja, dat had ik het, ja. Moest de groet nemen van Roan de Jong. Waar is Roan de Jong? Hier zit lekker binnen met 20 graden. Goede voorbereiding, mannen. We worden flink. Hoeveel batterijen? Wat haast Wolf net bij die? 10 gram, net, dus is het vast. God, aan alles zit wel strooien. Met speciale omstandigheden, hè? Eén op de bouw loeren. Hoe het gaat bij de bouw van de nieuwe woningen via VDM. Huh? Die bouw dan. Hier in Ljout? Zo. Zit ik zak leren, hè? Ook maar ze met een opladen worden, denk ik. Ja, nee. Langs de Woordwij. Ja, bliksem. Ik kan dat nooit een stukje rieden, hè? Maar ik kan letter nog wel even misschien. Ik rij zo wel even langs bij hem, zei Ricardo. Koud buiten, is de Christian. Nee, dat is familie van mij. Ja, we kennen het. Mijn omkeszitter. Ja, we kennen jongens, nou, dan gaan we heel goed rennen. Jongens, alweer binnen, zei Chris. Ja, weer alweer binnen, joh. Dat is de kaart. We lezen er al. De handhaving, die handhaaft even wat. Wie dat wat, net als niet. De groet uit Amsterdam, aan de mooie Friese hoofdstad. Nou, de groet maar op. Oh, de tarriering in het Fries. Ja, dat klopt, het is tarriering. Dat zijn de voorbereidingen. Dat noemen ze tarrierings. Wut van de dij, tarrierings. Als je ze net die ingaat, dan mag je weer om. Hetty, ik hou van jou. Wat zei het? Waarom reageert u hallo Hetty, ik hou van... Hallo Heiti. Oh, huh? Dat reageer ik zelf? Ja, Oh, dat is waarschijnlijk Philip dan. Ja. Of Rivka. Die show ik maar, de band show ik maar. Nou, dat is leuk. Ja. Speel je ook tennis? Anders de rackets onder de schoenen. Oh ja, ik speel gewoon tennis, ja. Ik kan langlaufskis, hè? Langlaufskis, maar ja, als ik een langlaufskis is een dag, dan ga ik zo snel dat de cameraman me net bijhouden kan. Op een manier makkelijk snel op gaan. Nou, we rennen gewoon weer even richting het centrum. Shit. Ja, shit, joh, dit is toch wat een omstandigheden. Hè? Dit ga ik nooit eerder maar maken hier. Dat sa. Ah, ik moet wel zeggen, ik had nog een keer eerder filmen wie 2000 jongen of zo, te laat ik omprudden snie, hè? Je bent ook wel de enige die er loopt, ja. Inderdaad, dan ben je net volle meest niet je rennen. Fout parkeren, ja. Nou, heel meestal, zullen we meestal warmen? Zullen we meestal fietsen daar? Heus wel meestal die wordt warm. Jongens, we zullen richting het centrum rennen. Dus je moet erheen leidt. Olieballenkraam is ook net die. De waalje koeken. Zie je dat stootje ook wat? Zie je dat stootje helemaal heen hier? Shit. Daar ik maar. Ik kan het wel even niet alleen met vrije misschien niet jeugd in. Hallo meneer. Goedendag. Je ook een op een paard? Ja, ik zal even ergens heen. Maar het is een hele tour, hè? Waar kom je bij dan? Ja, hier uit Huizen. Oh, ja. Dat valt mee, maar ik denk, ga maar even lopen. Dat gaat sneller met de auto, denk ik. Wat viel van dit waar? Ik vind het prachtig. Ja, dat vind ik heerlijk. Mooi sfeer, hè? Maar het is gewoon rustig in de stad. Ja, het is lekker rustig. Ja, zeker. Nou ja, dat is ook wel een keer lekker. Ja. Maar nou zie je maar weer, hè? De natuur, daar kunnen we toch niet tegenop. Nee, die had dus goed te pakken nou. Ja, zeker. Nou, dit is winter, hè? Dus ik vind het wel mooi, dit. Hij was jij dat zoals mij maken hier of net? Ja, wel eens, maar dat is wel een tijdje geleden. Ja. En het houdt nou ook wel mooi aan, dus ik vind het wel lekker, die wereld zo. Ja, die is uit vreed, dan komt er ook nog weer meer sneeuw. Maar om jou wat trokken in de sneeuw of zeg je het maar ophouden? Nou, voor mij mag het wel doorgaan. Ja, ik vind altijd, als het stopt met sneeuw, dan heb je nog een week lang die prut. Ja. Daar vind ik nooit zoveel aan. Maar ik vind dit wel machtig, jongen. Al het gestumper en het geglijden, jongen. Al die mensen die weten weer helemaal niet meer wat ze moeten doen. Ja, daar hou ik wel van. Dat kun je wel van genieten. Ja, goed aankleden en doorstappen. Hè? Ja. Nou, ja. Nou, best genoeg. Ja, succes jongens. Ja, nou jou ook, hè? Ja, hetzelfde, hè? Hoi. Zie je... Komt het
ergens op trouwens? Ja, we zijn live op YouTube. Ach, heerlijk joh. Nou, live, daar houden we van. Nou, geniet van het live, hè? Ja, nou ik, hè. Geniet van. Als we langs het Zeiland rennen. Oh ja, dan gaan we het les. Dan maar ook daar. We gaan naar de Wurmerdiek. We zijn zien hoe druk het op Wurmerdiek is. Nou, je kan een schoolje. Ja, een schoolplak. Hè. Nou, ik kan eerst wel even een doekje worden als spul heen halen. Ja, een doekje alles leed van maken. Ja, dat is echt van maken, hè. In Koudem valt er nog tam uit de sneeuw. Wel hudde wien. Ziek je Tom even op, ja. Wil je ze bij de brasserie de Spiegelaar de groeten doen? En Jasmijn bedanken dat ze voor mij wilden openen. Oké, Renate, ik weet niet dat we daar komen, maar klinkt leuk. YouTube. Op wintersport naar Leeuwarden, ja dat kan gewoon nog, hè. Ze is nog in Oostenrijk zitten, dan kun je het zelfs ook wel vergriemen. Weet ik niet waarom, maar... Zie je, weer 2 meisjes, prachtig. Jongen, hè? Zie je, jongen, dit is prachtig, dit, hè? Dan kun je het misschien normaal rennen hier, zonder dat je door de fietsers er aanrijden wordt. Hè? In de wijze wel sneeuwvrij. Vraag dit voor een vriend. Ik kan even zien. Daar zei het, dan laat je sneeuw, denk ik. Vraag het even, shit, joh. Jeetje, joh. Mooie wereld, zo. Het lijkt wel helemaal stil even, lijkt het wel. Hè? Weinig mensen. Ik weet niet hoe het zich hier ontwikkelt, Sylvia. Groetnut Stobbege. Leuk om te volgen vanuit Perth in Australië. Hier is het lekker warm. Ja, dat is wel. Wat is het met die Australiërs? Die mag ik graag vertellen hoe warm het daar heel dit is. Terwijl we hier lekker in de sneeuw zitten. Nou, hier is de rotonde hier. Daar is ook net in. Eigenlijk komt op de helder is net in de hele tijd. Nou, lekker rotonde nemen. Zie je wel, Petershout is wel bezig, ja? Oh, bliksem. Oh. Je was een doekje? Ja. Oh. Zo. Hè? Lekker. Mooi zo'n livestream. Ken ik binnenblijven, zei hij. En de McDonald's en ook Red Light. Ja, ik kan wel zien, joh. Als het weer te schoon trouwens, het was net de beste sneeuwschoen. Net de beste. Nee. Ik had ze nog inverten, joh, maar van die Rapido of zo, dat spul. Had ik al kocht ergens op een ijster. Ik hoop dat het een beetje hard, maar dat nood al lijkt het wel goed te gaan. Maar met deze Panama Jacks. Oké, jongen, hoe staat er in toch? Ja. Groeten is uit mijn naam. Ook al liet je zeggen, groeten is uit Miami. Maar... Jeetje, joh. Het waait op zich valt. Ik vind qua wien nog wat taf vallen. Maar... Ja, klopt. Het is nog wel erg. Vanmorgen weer, ja, waar wat meer hier deze. Zie je, ik heb een vrouw hier die. Ah, goeie. Ik denk dat ik al de auto moet. Zeker, joh, die wat internet ontsluiten. Ah, goeie. Nou. Goeie. Je zal even wat internet ontsluiten? Ik ben al een keer bij de Thuisbest. Oh ja? Ja, wees. Doe ik hier wel goed, hoor? Nou, dat hoop ik wel, ja. Ja. Nee, ik heb een hele harde coax ondersteuning, weet ik nog wel. Daar heb ik mijn internet hier verkeerd. De upload wie net goed. Dat is een hele titel die ik bij de Best weer. Oké. Hij wist ook nog wel dus. Nou, ik weet wat ook probleem hier met het internet en dat mijn coax bakje heel hard weer. Ja, dat weet ik nog wel, ja. Maar nou net meer. Maar waar zit nog in dan? Want ik zou zeggen, het is ook meer waar wat moet er gebeuren dan op zo'n dag. Meestal moet ik internet hebben nou. Dus dat is wel belangrijk. Maar deze livestream was je aan kennen natuurlijk. Ja, dat is ook belangrijk, ja. Dus ja. Zeg je dat nou? Ja. Haast nog een ritje aan het zinnen dan? Ik zal even ergens eten. Oh. Wat gebeuren nou? Dat is echt belangrijk. Nou, succes hè. Hey hoi! Zit je voor de McDonald's hoors? Ja, nou ja, dat is net helemaal. Nou, succes hè. Hoi. En bedankt nog even voor het helpen. Dat weet ik nog wel. Dan ging met upload gitaar is op en del en op en del en op en del. Oh, sorry, mevrouw die zit hier te swingen hier. Zo. Was nog een mooie Simmers temperatuur hier. Hey. Ik is een niet. Hier zitten we, hè. Fantastisch. Oh, lees ik niet fietsen hier. Oh, tanker, ik nog elektrisch, hey. Oh, hard in de gaten, jongen. Dit is tanker nog. Oh, ja, oef. Juist zie ik dat in een film, kijk dat zien in een baarbaan of zo. Ja. Dat is in de boot. Dat vond ik zo mooi en prachtig. En dan knalde hier weer de oren op. Hey, hoi. Goeie. Leuk hè? Ja, maar je gaat net vol de dwan, je hoort toch wel? Nee, helemaal niks. Er komen geen klanten vandaag.
Nee, maar ik wil niet geïnterviewd worden. Oh nee, je wordt net geïnterviewd worden? Nou ja, dank je. Verder. Jurre zei groet naar de Westerheen. Nou, succes hè. Ja, je hebt succes hè. Hoi. Hoi, dank u wel. Als je Jimmy Euro tegenkomt, smijt er even een sneeuwbal toe. Maar een euro erin denk ik, nee. 4 euro breef ik in de sneeuwbal. Hey, hoi. Wil je wel wat zeggen? Wil je wel praten of net? Nou, kom je hier in de buurt? Ja, Leeuwarden. Oh, dus jij hebt niet zoveel problemen. Jij hebt niet zoveel problemen om hier te komen. Nee, ik ben gewoon lopend. Het is 10 minuten, maar we hebben nog geen klant gehad. Nee, Nee. Dus we hopen op €200 omzet, maar ik denk het niet. je bent een rustige dij hoor. Ja. Nou ja, komt goed. We houden het gezellig. Ja toch? Ja. Ja. Ja, had in ieder geval een collega hier. Ja, die is bang voor de camera. Ja, ik had Troy, die wordt het interviewd. Nee, die is benauwd. Die zit er achter een hoeken daar. Ja, nou ja. We gaan het beste van maken. Ja, nou, succes hè. Dankjewel, jullie ook. Ja, dankjewel. Hoi. Hoi. Hier ben ik heb trouwens een skibroek onder de kent zich onder betekent. Dat had ik wel net betaald. Ja. Zit ik hier, dat is ook wel ja, 3 wielen. Dit is slimmer. Ja, die gaat het. Zo, hey. Die kan ik net vallen. Zo denken. Die kan moeilijk vallen. Speakerbanden onder de fiets, ja. Hartstikke plaat, het ken correct. Heer Hugo Waard, net zo volle sneeuw. Binnen de meeste winkels wel hier. Nou ja, er zijn wel winkels hier. Meer de naar je schoonkeep weer, bij de Athlete Foot. De kerst bij de Siebel Juweliers, kerst naar wat juwelen keepje. De Pistachio is net hier. Onadore. De Nails of the Netherlands, ik is in de Aalskist, je wordt aanleiden. Hier zit ik niet in te werken hier, blijkbaar. Wat is dit? Ik weet niet wat het is, maar ik ben nooit west. Joh. Zo, dus het boert ik besnijd, ik kan net zien wat het is. Nee, ik zit nou. Ik vond ik de koffie krijgen, zo'n koffietent. Een hele hippe koffietent. Saga, nou die is te huur, die gaat sowieso naar die, denk ik. Dus ik denk naar die is ook nog te huur. Nee, er zijn maar weinig mensen hier. Dus die zitten niet op te vangen met de tongen. Dat kan ik, hè. Moet je in werk te kepen in de winkels. jongens. Hoi. Ja. Jullie op de fiets daar. Meest muziekje toch op de fiets, hè? Zo, dat jullie op de fiets. Ja, dat is muziekje toch hier. Hoi. Hij had een bril vol sneeuw. Die maar bij Rutenvissers erop aan. Maar ik een man die gaat net zo goed. Die had wel die wat. Heel rustig, maar nou, dat is maar de beste manier toch? Maar dat ben je wel meestal maar brengen. Ik niet weer drog hakken die dag. Daar kom je meestal niet bij. Ja, het wordt hier niet gedroogd. Ik word drog. Door jou te volgen zie ik weer eens wat van mijn geboorteplaats. Goed naar het Finsterwolde, Groningen. Droegeham is nou een witte ham. Nee, dat moet poeder. Sek vol bonken. Voel een sek vol bonken op. Oh jeetje, joh, wat een... Hoi. Nou, 30 jaar deze tijd. wat zei ze jou? 30 jaar lang. Mua, buenos días. Buenas tardes. Buenos días, buenas tardes. Digo, 30 ¿Cómo estás? Bien. 30 años esto. Cuando yo aquí en Holanda. Ja, waar kom je bij? Dominica República. Wat is Spaans? Wat spreekt u? Español. Español. No hable español. Perdón, nee, ik weet niet wat ze No zeiden. problem. I'm happy. I'm happy now. Ja? You love the snow? Ja, me gusta como está. Me gusta. Me gustas tú. Me gusta tú. Mucho. Ik ken het veske. Feliz Navidad. Feliz Navidad, feliz Año Nuevo. Mira qué Año Nuevo. 30 años. Cuando yo aquí en Holanda Sí. estaba esto. Esta nieve. Nieve. 30 años. Y un kleine jongen. Mi auta. Ja, 30 años, ja, wat god, ik 41. 41, déjame ver. Y yo tenía, año 83 yo. En ok. Groningen. Groningen. Now, aquí en Leeuwarden, 15 años. 15 years. Pero Mooi. ya, I'm happy. Bonito. Ja, prima. Nog voor gedij. Okay. Good day. Ja, good day. Bye. Oh, zo, wat komt hier nog maar in? Hablo todo. Ja, Español, papiamento, Momento. Ja. English, liri. Olive, ja. Holanda beautiful. Ontjen. Hoi. Ja, ik praat net zo goed Spaans, jongen. Quality content dit, zei Marcus. Zo, best nog. Wat is dit? Het is Peters hout, jongen. Die brengt hier een wat hout. Die gooit een bos hout voor de door. Peter Eshout. Peter S. Hout? Peters hout.
Peter shout. Shout. Let it all out. Ja, je verzint een paar woorden dan, hè? Dat is dan nog hard ik wel op, maar goed. Even zien. Praat maar Fries, ja. Ik zeg vrouw, praat maar Fries, hè? Goed uit niet in het Spaans, hè? Als man een kampbuur moet. Maar goeie. Dat is een man die gaat echt hard op de fiets. Ja, joh, die traap maar terug, joh. Dat ik nou die 31 maar zo'n fiets. Ja. Jongen, we zijn naar de oude hout daar. Hè? Dat is wel mooi. Daar komt Peter, hoor. Oh shit, man, die... 1200 kijkers op Facebook. Oké. 1200. Man, praat aardig met je de race, nou, ik net, ja. Wat zei je? Ik ken 2 winter in Spaans, dan hard op. Dat komt uit van de film. Hij had een keer films, jongens, een Spaanse film, Habla con Ella. Daar vang ik nou weet van praten met haar of zo, heet dat ook. Goed. Peter Sil. Ik naar zo gauw omval. Ik weet niet wat het is. Ricardo Walstra. Zeg ook even hoi, Giano. Ik zie je zo wel. Oké. Ik heb bijna 1200, bijna 400 kijkers. Nou, best nou. Mooi. We zien een mooie fiets, mooi besnijden. Is prachtig, hè? Ik voel er nooit weer onder zitten, ook dit weer. Wat is dit voor gloed? Gemini te doen of zo, denk ik. Geen telefoon, mint. Oh, ik ga... Siri of zo? Ja. Nou, mevrouw, jullie waren net met de fietsen? Nee, Nee? nee, maar niet vandaag. Nee, maar net, hè? Dat is wat glad je. We wordt er direct net beter op in het centrum, had ik het idee, hè? Wat zie je dik hier, hè? Nou, wat hebben we mooi water binnen, hè? Wat zeg je? Wat hebben we mooi weer erbij, toch? Prachtig. Ja, kunt u hiervan genieten? Ja, ik geniet er wel van. Waar bent u onderweg naartoe, als ik vragen mag? Het binnenstad in. In winkelen? Nou, wat anders doen. Brieven rondbrengen. Okay. Oh, succes. Nou, brieven rondbrengen. Oh, nou, succes, hè? Ja, dankjewel. Hoi. Wat ben je voor brieven? Ja, ik had het idee dat ik wel short voor brieven aan het binnen, maar ik weet net zeker. Zo, dit begint te stowen daar, ja. Een verstuiving, een sneeuwverstuiving. Oh, hallo. Waarom bel je? Doe ze de groeten bij Rituals. Rituals? De spiegelwaar, Rituals. Zit ik wel Rituals? Ik weet niet waar die zit, joh. Oh, daar verderop, ja. Nou, dat kennen we wel in doen. Dat zeg ik doen. De groeten bij de Rituals. Ik ben de minste net. Groeten is uit de rotten vallen. Nou, groeten is waarom? Jeetje, wat een waan, ja? Hier zit wel een container, maar ik ben bang dat ze... Zit ik iemand sliets in daar? Zo is ophellen worden, joh, zo'n container. Nou ja, als je riet, je krijgt hem del, ja. Ik zeg van zo'n ophellen worden, maar je riet wel niet van containers in elk geval. De Pre-Zero. Die had er onder Zero, joh. Pre-Zero, zie je, had een containerkop. Even zien hoe dat gaat, even zien hoe het goed gaat. Zo, dat gaat er. Pas op, dode hoek. Koopman die maakt een waardje. Gaat er de winterman er wel onder. We moeten straks even naar de Cotton Club. Voor de Hollanders daar. Trap er niet in. maar duur al even bellen, die kan wel Spaans. Dit is een man, die gaat ik niet met de fietsen. Hoi. Slag de die man. Die wil er niks met de kraaien hebben, joh. Jee, wat is te praten, hè? Maar zie je zo mooi die sneeuw light dan, hè? Kijk echt van genieten, hè? Mooi op de fietsen zo, wat een mooi plaatsje, hè? Geen waliekoek, nee, de waliekoek die ben tegengehoord. Nee, ik weet dat die hier gaat. Ik weet niet dat het normaal hier is om deze tijd, ja? Want het is natuurlijk wel het is daar. Het is 10:30. Ah, goeie. Lucardi. We moeten een Rituals, moet ik iets zeggen, toch? Dat is daar. En de groeten nog. Ik weet niet meer van waar trouwens, maar... Ik moest de groeten uit Jeensem. Groeten waarom? Wam. Ja, dat waren niet op de Wam die had hem zin. Die waren niet, maar die worden niet binnen. Hoi. Guts en Gusto. Wat is dit, joh? Dit is nou die hele pui hier. Ah, joh, maak het uit, jongen. We stoken voor de voels. Is dit normaal? Zit ik hoi. Zit een beetje apart uit, dan, hè?
staat er door hier naast. Maar goed, het is wel zeer welkomend. Prachtig, het Friese hinder met een sneeuwlaag. Ja, zeker. Ja, we zijn er nog niet voorbij natuurlijk. Maar het is maar net een mooie hoed op trouwens. Vrede misschien. Nou, goeiedag meneer. Ja, hoe gaat het met jou? Best. Ja, het gaat hartstikke goed. Hey, mooie hoed op. Ja, dankjewel. Dat lukt. Ik kom uit het water, dacht ik. Ja, zeker. Ideaal. Heb ik er meest net op een bril zitten. Dan, Nee, dat had ik wel. ja, dat zit te shit inderdaad. Dus moet ze zwaar, of weet het net zo? Ja, ik denk het al een beetje hoe de eerder naar meer. Hè? Dan, ja, maar het valt me. Ja. Wanneer dan wordt het op? Ja, ik moest naar de taskedokter heen en weer. Dus Antje, kan je maar even? Moet je Even zien. Nou, het ziet er goed uit. Zo, de taskedokter ook al. Oh ja. Oh, de mond hier geniet. Sorry, ja. Ja. Ideaal, maar ja. Ik geniet er wel van in elk geval. Nee, mooi dat. Ja. Ja. Wees dan een soort de strijd op. Sorry? Wees dan een soort de strijd op, of niet? Ja, dat zou we toe wel. Hè? Ja, maar zulke omstandigheden dan maak ik graag de op. Ook even zien wat er al gebeurt. Hè? Ja. Nee, dat is leuk. Ja. We zijn al live. Oh, ben je al live? Ja. Ik dacht dat het opnames weer. Maar, Ja, ik heb natuurlijk opname, ben ik live. Dus, ja. Wist je die show ontstaan dan van van Omroep? nee, voor mezelf. We gaan een bureau. Hè? We zitten op het Zuiderplein. Oh, oké. Ja, dat wist ik net. Dat ik dan net aan. Reclamebureau Aguille. Voor iedereen die nog een mooie campagne wil. Oh ja. Oh, Commercial break. Commercial break. Ja. Hey, die wat lekker, toch? Ja. Ja, hij ook inhuurt. Je komt er gewoon, dan kunnen we erop praten. Ja. Nee, mooi. Ja. Nee, wij zijn nog weer verder. We zijn richting de orde houden eerst maar even. Ja, dacht ik. Ja, nee, mooi. Ja, Nee, nou, mooi, succes hè. mooi. Ja, dank wel heel erg hè. Hoi. Dan had ik niet eens met filmpje van Dijt of van Leasinga. Oh. Dit winterkleermaatje. Oh ja. Nou, ik hoor de meeste naar de auto met de kleren aan. Ik heb de jongen van de troost, joh. Mooie plakjes met ik kennen, met best navigatie, met niet loon, het kan maar niet dak over die zo was. Ja, heel leuk. Ja, leuk het meisje. Nee, dankjewel. Hey, hoi. Hoi. Had je nog een doekje toevallig? Ja. Een doekje. Ja, dankjewel. Die telefoon die wordt heel weird. Heel apart. Heel apart, maar het speelt weird. Het is een cool snij of zo. Joh. Ik heb deze accu net leeg. En deze accu net leeg van deze telefoon. Je wilt maar 100 stingen de hele tijd. Goeie pokerfoon. Pokerfoon, joh. Hier moet voor mijn man nee. Gadverdarrie. Moet de verkeerde keuzes. Zo. Hè? Ah, goeie. Zo. Je moet de groeten van. Ja, de groeten hier even. Hoi, de groeten van. Ik weet niet meer waar. Maar je krijgt de groeten. Nou, ik ga verder in orde houden. Hè? Mijn bril wordt ook steeds wieder. Krijg je de wang boeken? Zei Jan Wiensma. Krijg je de wang? Zo, dus een fiets is mooi. Ik denk van ik ga hier gewoon fietsen. Zo. Fietspaard, jongen. Dat is nou een rekkelijk begrip. Zo, taai, ik heb ook een beetje koude voeten. Koude. Ik kreeg hele koude nagels. Heel koude nagels? Ken dat? Dan was naar die wat is een vrouw dan? Oh, die is je wijrin. Zo, we zien hoe die van voortkomt. Die van voortkomt. Dus een koopman. De koopman. Ze maten. Hoi. Dat is maar een ballon. Dat is maar een ballon. Jeetje, joh, wat dan? Ik heb met de duin daar. Die wordt zo even stil. Hoe je daar, toch? Daar is net een hasses. Soltje in een bufferzone. In een bufferzone, jongens. In een bufferzone. In een bufferzone, jongens. Net even verwarrend met de oorenzone. Zo, heren. Ik denk nog net reden dat kennen, hoor. Ik ken het bezitje vanzelf, maar... Wakschaatsen, dat kennen we echt wel heel goed. Hè? Het is hier het wakje. Er zijn meer mensen op de chat dan in de stad. Dikke sneeuw. Oh, jongens. Ja, die hoor dikke sneeuw. Dat is wel dik. Dik, ja, die sneeuw. Dik. Echt beklemmen, heren. Jee, wat een... Hoi. Nou, goeie. Nou, je bent daar, denk ik. En dan een terras hier. Ik kan op het terras zitten. Ik heb wel in ieder geval zien. Dan is het niet gedaan overgeleid. Ja, jongens, dat wil een keer maken, ja, zien. Net vol met niet skin maken, maar hier is het echt gewoon netjes skin maken, ja, maar zien. Maar een soort. Nou, jongens, we rennen mooi even hoe de stille kant van Nijstad. Nou, echt even letterlijk stille kant van de Nijstad, want de regen hassen zitten. We rennen even naar de kleine Kerkstraat. Rechtdoor, groeten nu Noordburgum. Groeten maar om.
Goeie man, een stad. De Vlietzone, ja, ken ik, ja. Ah, Boekemonsje, moest er wijs even op. Hij staat doordouwen. Er staat een blokje achter. Nou, ik weet niet of ik het nou doe, dan gaat het mal, denk ik, maar... Ja, zeker. Wij zijn open deur doorduwen. Er staat een blokje achter. Zo meer een blokje achter je, denk ik. Kom Wim! Nou, best wel. Ik kan niet warm. We kunnen opwarmen hier. Goh, je bent binnensteen, joh. Jeetje, de lens wel flink beslaan. Maar we moeten wel, jongens. Wat ben je nou? Ja, een doelman vervangen, hè? Ja, dat is belangrijk.